Maria Duschen. Pizza's geen ananas hoort. En soms moet je mensen beschermen tegen zichzelf. Dat doe ik. Dictatoren! Iedereen zijn slechte reviews, man, Sandra. We hebben geen geld om iedereen naar het ziekenhuis te brengen, man. O ja? Dan wie gaat die pizza's bakken? Sandra, als je nu niet uit de keuken komt, hè? Dan hoe? Jullie zijn niks zonder mijn kookkunsten. Laat me je een verhaal vertellen. Weet je wie heeft gezorgd dat de hongerwinter was afgelopen? De geallieerden. En weet je hoe ze dat konden? Omdat de nazi's de andere kant uitkeken. Is dat spoor? Wat was mijn punt ook alweer? Ga eruit. Ga jullie weg. Ga weg! Kerel, fuck aan met haar, man. Binnen. Buiten. Nu. Heb je op je bek, bro. Loop. Huh? Is mijn papa koud? Nou, veeg die koude saus van je bek dan. Bro, een of andere koude, hoor. Ja? Kom met zijn scooter, hè? Om even een pizza op mijn bek te gooien. Huh? En je hebt hem gewoon laten gooien? Brada, die man voor die pizza's die. Maar de echte vraag is, wat gaan wij daaraan doen? Wij? Denk je dat dit is, bruh? Denk je dat dit Srana Mafia is of zo, man? Bro, je weet, ik moet een tent runnen, hè? Oh ja? Ja. Sandra, ze kookt! Help! Deze tent. Ik zie wat voor Basie jij bent. Brada, doe jij gewoon jouw ding, ik doe mijn ding, ja? Nee, pa. Zo werkt het niet. Jij bent nu Bassie. Mm. Dus mijn probleem is jouw probleem. Ja. Onur heeft jouw Bassie gemaakt. Al verdien je die shit niet. Oké, maar wat zeg je eigenlijk dan? Ik weet precies wat ik heb gezegd. Van de Chinees. Zeg het nog een keer. Als je bitches, jouw vrouwen zit. Dat. Bro, Chanel heeft je toch gezegd om die Tori met rust te laten? Nee, brada, zo werkt het niet. Ik vergeet die dingen niet. Wie de fuck ben jij dan? Huh? Ben jij haar prins op het witte paard of zo? Huh? Jeff, jij doet dit alleen voor jezelf, mee, man. Jij wil gewoon neuken. Jij bent een clown. Waar ga je heen dan? Deze shit, toch? Dit is jouw toekomst. Ik ben alleen voor dit. Waarom zou ik hier nog blijven? Huh? Hele dag staan jullie hier. Meerdere bestellingen. Bro, ik loop goed. Bro, je krapt mijn jas. Je bent wel echt een knappe jongen, hè? Yo. Hey, yo, Jeff. Er is iets gebeurd, man, B. Je moet me komen joinen.
Hoezo? Wat is er aan de hand? Iets met de zaak, man, bro. We zijn toch met z'n tweeën in gang gang, toch? Bro, wat voor koude gang gang? Bro, dit is precies jouw probleem. Je hebt altijd hulp nodig. Met die pizza game start ik je back ook. Zonder mij had je dit hele fucking contract niet eens, man. Je hebt me toch ook niet nodig bij Chanel? Huh? Bro, jij moet gewoon leren, ja, om een man te worden. Geef gewoon toe dat je fout zat. Nee, man. Tenminste ben ik mans genoeg om te praten, Britta. Jij bent de hele dag op je kop, dit, dat. Zo. Back me, man. Hele dag, je durft niks. Wat? Bro, ik zit met fucking tomatensaus te racen voor deze fucking tent. Huh? Ik denk dat het al lang kwijt moeten zijn. Makkeloot, nee, man. Ga weg dan. Ga je ook nog stoer doen? Bro, jij bent niks zonder mij. Niks. Weet je wat, Jeff? Je bent ontslagen. Wat? Hallo? Goedenavond, Radis Pizza, geniet ervan. Fuck. Hé, hey, fuck dat, Jeff. Moet je ook een slice? Lekker eten. Met dat kan koken? Ja. Het is kapot lekker. Moet je slice? Waarom? Zo'n domme pizza, want ik ben een masterchef. Deze fucking tent. Weet je wat? Fuck deze zaak. Fuck die pizza's. Ik werk hier niet meer. Hé, hey, kill, niet vanwege mijn pizza's toch?